Kolosser 2,12. Begroef met hem in de doop en wonen je ook opgewekt worden zijn durch den Glauben der Gott seine Werkung, die arm van de dode opgewekt heeft. So, Gott seine Werkung, wir, dat Gott durch den Herrn Jesus, und das alle ein, aber der Herr Jesus, noch uns so schwindes wie Glauben haben. So schwindes wie Worte Glauben haben, noch mehr uns enthoft in uns in Jesus Christus Namen 2003. 2003, wie wir met hem begroefd, met hem top opgestaan en ze stond zijn leerrecht met God. Dit waar we nog de waarheid van dit, waar we nog beleven, want dit scherp is werkelijk wordt en hier gelijk wordt de scherp ook opstaan. Maar zo dit had God dort geschaffen. We hadden alle gezinnig en we hadden alle de dood verdiend. Er is niet einer van ons, dus de Jezus Christus als de einzige man, wat waardig wir van de dood opstaan. Hij weer de einzige wat kunnen de dood nemen en doorheen komen. Zo al die wat er in hem zijn, die worden ook gekomen met hem. Maar we zijn ook gekomen met hem en dat worden we nog beleven. Zo Hebreeën kapitel 6 vers 2, dat is waar dit alle aanvangt. Dat redt van de Lia von Deepen. Dit is deze ganze Lia. Dit is niet op Poat4b, we worden eenmaal. Deze ganze Lia, dat is een van die dingen wat, dat is een aanvangsleer voor christen. Dit is waar de grond zal gelegd. En dan vandoor gaan we weer naar volkomenheid, zegt het door in Hebreeën kapitel 6, vers 1 en 2 en 3. So, de nächste doop is 1. Petrus 3:21. Ik geloof niet dat we voor een tijd aan, dit is de laatste. En dan het nächste Mal waar we ook nog een beetje topvoeten van de oorlog, een beetje een erklärung gaan van de oorlog. Dat we. Maar ik wil het hier vandaag nog lezen en dan waar we met dat sluiten. 1. Petrus 3, vers 18, vangt aan, dat is 3:21, wat reden net van doop. Weens ook Christus eenmaal voor de zinden geleden heeft. Weens ook Christus eenmaal voor de zinden geleden heeft, de gerechte voor ongerechte, dat hij ons kunnen God brengen, doodgemerkt im Fleisch, aber lebendig gemerkt im Geist. Dat redt van Jezus, hij wordt doodgemerkt im Fleisch, aber lebendig gemerkt im Geist. En wonen in diesem Geist, die ook gekomen is en heeft gepredigt te de Gäste in Gefängnis. 1. Petrus 3:20. Die moet niet glauben, als Gott zijn geduld luurt en Noah zijn deel, als de arke gebuut wordt, worden weinig, doordat auch Zeilen gerad worden durch Wutter. So redt hier, Petrus redt hier 3, naar Noah zijn tijd, naar de tijd van de arke. Jezus, wir doodgemerkt am Fleisch, sagt er door, vers 18. Doodgemerkt am Fleisch, aber lebendig gemerkt mit dem Geist. Im Wohnen in des Geist, hij ook gegaan en heeft gepredikt tegen de Gäste in Gefängnis. Der is naar hart van de wereld gegaan, heeft het evangelium doorgepredikt. Met recht die in het Oude Testament, Abraham, Isaac, Jacob, Noah, Moses, die luiden alle voor deze gouden recht voor Jezus. Du hast niet